Welkom bij deze videotutorial van het Dolibar ERP en CRM systeem. In deze video laten we zien hoe de module Gebruikers en Groepen werkt. Met de Gebruikers en Groepen module kun je gebruikers aanmaken en beheren voor het Dolibar systeem. Meestal gaat het om het opvoeren van werknemers, maar het kan ook gaan om externe gebruikers, zoals bijvoorbeeld voor een boekhouder of andere relaties. Werknemers kunnen ook zelf inloggen en hun gebruikersaccount beheren, zoals agenda-items aanmaken, vakantieperiode aangeven en een heleboel andere zaken, afhankelijk van de geactiveerde modules en de rechten die ze hebben. Laten we nu kijken naar de algemene functionaliteit. De gebruikers en groepen module is ingedeeld in twee typen gebruikers. De ene is van het type werkgever of beheerder, en de andere van het type werknemers of externe gebruikers. Werkgever of beheerder. Laten we eerst kijken naar de functie van beheerder of werkgever. Log in met een account met beheerrechten, bijvoorbeeld admin. Klik op het menu Gebruikers en Groepen om naar de betreffende module te gaan. Klik op de Lijst van gebruikers om een overzicht van de bestaande werknemers en gebruikers te bekijken. De hiërarchische schema-weergave geeft een mooi overzicht van de werknemers in de hiërarchische organisatie. Aanmaken van een werknemer of gebruiker. Klik op Nieuwe gebruiker om een nieuwe werknemer toe te voegen, een interne gebruiker in uw organisatie, in het systeem. Vul de gevraagde velden in. Als de gebruiker een externe gebruiker is, zoals een klant of een leverancier, dan kun je de eigenschap externe gebruiker aangeven zodat de gebruiker alleen de informatie ziet die voor hem of haar relevant is. Je kunt aangeven of de gebruiker een werknemer is en daarbij dan ook de hiërarchische leidinggevende voor het managen van de gebruikers, verlofaanvragen en onkostendeclaraties. Vul de aanvullende functiedetails in, zoals salarisvergoeding en gewerkte uren per week. Je kunt ook documenten uploaden en de bankinformatie voor elke gebruiker opvoeren. Let op! Als de gebruiker is aangemerkt als externe gebruiker, kan de gebruiker alleen zijn of haar eigen factuur, order of offerte enzovoort inzien en dus niet dat van anderen. Tenzij je deze gebruiker expliciet de rechten geeft om alles te zien, bijvoorbeeld door een externe boekhouder. Gebruikersrechten en machtigingen. Beheerders kunnen de rechten aanpassen voor het mogen gebruiken van modules of van modulefuncties. Bijvoorbeeld, hier is een lijst van functies die beschikbaar zijn als mogelijke gebruikersrechten voor de onkostendeclaraties en verlofaanvraagbeheermodules. Dit geldt ook voor alle andere modules in het Dolibar systeem. Je kunt groepen gebruiken om gebruikers te clusteren met deze rechten. Onder het Gebruikers en Groepen menu klik op Nieuwe groep. Zodra de groep is aangemaakt, klikt u op de tab Groepsrechten om de gewenste rechten toe te kennen aan de groep. Gebruikers die aan de groep worden toegekend, erven nu alle rechten die gekoppeld zijn aan de betreffende groep. Werknemerfuncties. Zodra een gebruiker is aangemaakt en de rechten zijn toegekend, kan de gebruiker inloggen in het systeem en afhankelijk van zijn toegekende rechten bepaalde gegevens aanpassen of juist niet. Als de module voor verlofaanvraagbeheer is geactiveerd, kun je op het HRM-tab menu klikken om het verlofsaldo te bekijken. Om het hele proces van aanmaak, goedkeuring en afstemming van verlofaanvragen te bekijken, kijk dan de video over de verlofaanvraagbeheer module. Als de module onkostendeclaraties is geactiveerd, kunnen declaraties ingediend worden in het betreffende menu. Declaraties die zijn ingediend kunnen goedgekeurd of afgewezen worden door de toegekende leidinggevende.
Het hele proces van indienen, goedkeuring en afstemming van declaraties kunt u bekijken in de video over de onkostendeclaraties module. Als de module projecten is geactiveerd, kan een gebruiker ook zijn urenstaat invullen via het menu besteden tijd. Het hele proces van invullen van besteden tijd is te zien in de video over de projecten module. Bedankt voor het bekijken van deze videotutorial. Als u meer wilt leren over Dollybar, kijk dan op www.dollybar.org.